Mijn vader was ook predikant, maar dat heeft daar toch niet op enige wijze in uitgewerkt. Ik had innerlijk het verlangen om predikant te worden. Ik denk dat ik een jaar of 6 was toen ik dat toch eigenlijk wist. Dus daar ben ik ook naar het gymnasium gegaan. Mijn ouders hebben daar alles in meegewerkt. En dat was eigenlijk om naar het predikantopleiding te gaan. De groei van het geloof is eigenlijk Gods werk in mijn leven, dat geloof ik echt zo. Door preken te horen, maar ook zelf de Bijbel te lezen. En ook in kringen te verkeren waar de Bijbel gesproken werd. En ja, mijn studententijd was natuurlijk ook een tijd van theologische studie. Ik heb daar met veel vreugde aan gewerkt en zou ook niks anders gedaan willen hebben. In mijn leven was de Heer Jezus de eerste, de Vader de tweede. Hij bracht me bij de Vader. En toen leerde ik zien dat ik door de Heilige Geest de Vader had leren kennen vanuit de Heer Jezus. Dus de Heilige Geest is in mijn geloofsvoorstelling en werkelijkheid ook later gekomen, maar heel noodzakelijk. En toen dat één keer een feit was, toen die mij te pakken had, om zo te zeggen, toen kon ik er ook niet meer buiten. En heb ik veel tot de Heilige Geest gebeden. En ook met anderen gesproken over de Heilige Geest. En de betekenis van de Geest in hun leven. En dat het zo heerlijk is dat je dan ook het antwoord krijgt door een krachtige werking van de Heilige Geest die je naar God brengt door de Heer Jezus, maar die je ook tot mensen doet spreken. Ja, ik heb hoop in die zin dat ik deel het niet toe. Ik deel het niet uit. Ik bid het voor hen. Ik heb ook in mijn omgeving allerlei jonge mensen in verschillende verbanden enzovoort. Ik bid veel voor hen. En ik hoop dat ook zij daaruit mogen. En het doet mij goed als er hier jonge mensen komen die daarover spreken. En daar ook van willen horen en van willen getuigen soms zelfs. Heerlijk is dat. Ik zie niet tegen de wederkomst op. Ik verlang daar in zekere zin heel erg naar. Maar dan komt het volmaakte. De vervulling van al Gods beloften. Alles wat ik in mijn leven stapsgewijs heb mogen leren en ondervinden, dat wordt dan één grote toekomstvisie en werkelijkheid. Dat houdt mij erg bezig soms. Dat er mensen zijn die heel bewust nee zeggen tegen Jezus Christus. En als ik dan in verband met de wederkomst aan die mensen denk, dan heb ik het moeilijk. Maar ik moet wel zeggen dat naarmate ik ouder word, ik meer en meer verlang naar de hemel en naar een ontmoeting met God de Vader en God de Zoon. Dus dat groeit. Maar het is niet zo dat het alleen maar halleluja is enzovoort. Het gaat ook wel eens met diepte, het is ook wel eens een beetje donker en wat weg. Maar in wezen is het zo dat ik, hoe ouder ik word, hoe meer ik de Heere God nodig heb, hoe meer ik ook van Hem ervaar. Er is geen mooier leven dan het leven waarin je elke dag je noden, je zorgen, maar ook je vreugde en je dankbaarheid aan God voorlegt. En dat zou ik zo toewensen, dat je dat geheim kent. En niet maar eens in de maand, niet eens in de week, maar elke dag.